super oud pand. Vertelt al over de geschiedenis van Limburg. Kind ze aanraken is materieel erfgoed. Maar we hebben in Limburg ook veel, wat iets over Osseden en ons verleden, wat ze niet kind ze aanraken en wat ook van vroeger komt, immaterieel erfgoed. De vastelovend, de Limburgse taal. Die dingen veranderen. Bijvoorbeeld nu ineens vieren we ook Oktoberfesten. Wie oud is dat eigenlijk en wie Limburgs is dat? Nou, wat hier vandaag gaat gebeuren, vult ook op de een of andere manier typisch Limburgs, of in ieder geval typisch IJsdes. En dit is een prachtig voorbeeld van immaterieel erfgoed. De wereld in Limburg. Limburg bestaat. Maar wat is dat eigenlijk, Limburg? En ja, wie wuur ze eigenlijk Limburger? Dat duiken we in. In 5 afleveringen vertellen we alles over de wereld in Limburg. Hey, de wereld in Limburg. Al 750 jaar lang. Want zo lang bestaat dit culturele erfgoed in deze regio. Met Sacramentsdag een processie lopen. En dat wandelen vooral niet te vlot doen. Jo. Hallo, Johannes. Frans, is de processie al voorbij? Nee, de processie die bevindt zich nu tussen de 2 kaasten. Hoeg- en leegkaast, dat heet dat. Dus dat komt Maar die komt hier dadelijk aan. Jo, het is eigenlijk een soort vasteloven met optocht, met mooie pekjes aan, met drinken. Nooit optocht nemen, het is een christelijk feest. Dat is vasteloven ook. Ja, dat is zo, maar dit heeft toch een andere insteek. Hier wordt het... met de monstrans wordt de hele tijd het lichaam van Christus getoond. De hostie. De hostie. En dat is dus echt een religieuze gebeuren. Maar na afloop wordt er wel gedronken, joh. Na afloop, ja, iets minder als met carnaval, maar iets minder. Er wordt wel gaat gedronken. Hey, we moeten even plaats maken, want de regen is versperd. Ja, dat klopt. Dat is een overblijfsel uit de tijd dat IJsde onder de Republiek van Nederland viel. En dus protestants was. En die moesten niks hebben van processies. Die moesten absoluut niks hebben. Dus die gooiden overal versperringen op. En wat ze dan nog zien is dat voor de processie loopt een schutterij met bielemannen. En die gaan die versperring opruimen, zodat de stoet werkt. Dat is voor de bielemannen. Een fles drank. Goedemorgen. Al vroeg wakker. Wat er gezegd. Huren we ze al? Ja, ik denk dat ze de schutterij al huurt. Wanneer is het laatst meegelopen? Heel lang geleden. Wanneer was dat? Liegerschool. Als communicantje. En met zo'n belkje, tingelingelingeling. En dat is dan heel wat, denk ik, hè? Dat film. Als kind vindt ze dat geweldig, ja. Daar sliep ze nachten niet. Jo, er wordt geschoten. Ja, daar staat een zogenaamd heilighuisje, een altaar. Met zo'n blomending ervoor. Met zo'n bloementapiet ervoor. En meneer Pastoor die loopt dan naar dat altaar op, prevelt een gebed. De kerenkoer zingt een liedje en dan draait er zich om en toont er de hostie en de monstrans aan de lui. Het lichaam van Christus. Het lichaam van Christus. Ja. En op het moment dat er dat deed, volgen 7 knallen achterin. En dat is wat ze hoort. Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot.
is toch een religieus iets. En lui... Het was ooit een religieus iets, het is het nog steeds, maar voor veel mensen is het ook wat anders geworden. Ja. Immaterieel erfgoed veranderd. Precies. Qua betekenis, qua vorm. Ja, de tijden veranderen, dus ook dat verandert. Dank je voor de rondleiding. Oké, erg gedaan. Dank. Jo. Van de Neetoptocht naar de Waaloptocht. Sittard. Worden vastelovend geen 3 dagen duurt, maar zeker voor de wagenbouwers het ganse jaar. We zijn hier in de optochthal van Sittard. Er is 1 optochthal in Sittard. Vroeger waren dat angers. Vroeger boerden de buurten in hun eigen omgeving. Ergens onder een poort of in een garage of in een schuur. Maar een aantal decennia terug is er een optochthal gebouwd. En vanaf dat moment zijn eigenlijk alle buurten samengekomen om door hun wagens te boeren. Lang vooral optochten in Sittard hebben. Het is ergens van begin 90 jaren in de 19e eeuw geweest. In 1881 zijn er Marotten opgericht. Die hebben in het begin onregelmatig een optocht georganiseerd. Het kan zijn dat 1 keer in de 11 jaar een optocht trok. En dat betekent ook dat er het aantal prinsen in de beginjaren, dat waren er net zoveel. Het is zorgt voor een hele hoop sociale cohesie. Wagens werden gebouwd, die werden ontworpen door een groep lui. Dat gebeurde in de zomer. Die ideeën werden uitgewerkt. Er werden wagens gebouwd, er lopen groepen lui omheen. Dat moet allemaal in een thema passen. Er moeten pakjes worden gemaakt. Er moeten leiders worden verzonnen. Van alles nog. Er moet een spel worden verzonnen. En dat zijn activiteiten die ben je lui. En dat gaat dan weliswaar niet het hele jaar door. Maar er zit eigenlijk het hele jaar door wel altijd lui bezig met vastelovend voor hun buurt. Ik ben 81 prins geweest. De prinsen waren gestangen en toen hadden we gehad van 120 nummers in de optocht. Het afgelopen jaar waren er geloof ik 88 of 90, weet ik niet precies. Er zit wel een dalende lijn in en zo gek is dat niet. Dat heeft te maken met vergriezing. Lui hebben andere dingen aan de kop. Er is veel meer te beleven en te doen dan vroeger het geval was. Dus het is ook veel lastiger om lui te enthousiasmeren voor het vak van wagenboer. Dat proberen ze nu wel te doen door middel van projecten om jeugdgebied te betrekken. Maar de meeste inderdaad wel dat het moeilijk is om continuïteit te houden. Jonge generaties te betrekken. Nou nee, daar mag je me geen zorgen over. Het zal minder worden. Kijk, dat zijn dingen het zou jammer zijn als het weggaat. Het is de meut van het behouden weer, dat is wel meer. Maar sommige ontwikkelingen die gaan wie ze gaan en die kan ze proberen aan te duwen. En als dat lukt, is dat prachtig. Maar als dat niet lukt, dan... Ja, wat dan? Ja, goeie vraag. Als we dan toch alle clichés aan een en drie gezien, processies vastelovend, dan moeten we nu naar de bloosmuziek. Wie lang is Limburg eigenlijk al een bloosmuziekprovincie? Een verrassend inzicht geeft het witte stedje Tour. Ja, ik dacht het al. Ja, dat is hem. Zeg eens mij. Mij? Dat is een boek, hè? Dat is een boek. Ik heb een boek. Een echte boek. En over die boeken en die geiten, kunnen ze hier ook wat zien? Die hangen 2 schilderijen van de Toorner Harmonieën. En die zijn uit de jaren 60. En daar zijn ze eigenlijk de eerste keer echt geportretteerd. Door Frans van der Wijk. Lot zien. Oh, wauw. Ja, hier zitten we de bokken en de geiten. De Koninklijke Harmonie en Harmonische Michael van Toorn. En de volksnaam is, voor het midden van de 19e eeuw, is dat bokken en geiten. En dat vooral kennen wij, die tweedeling in het dorp, familie Stolbe, niet trouwen met meisjes van een andere kant. Dat was toen in de tijd, is dat geweest in de tijd. En het leeft nog steeds een beetje gevoelig, hè? Het leeft nog altijd een heel klein beetje. Het is toch nog wel een scheidslijn. Maar goed, we gaan er nu om. Het is een muzikale rivaliteit. En op ander terrein is dat toch wel helemaal veranderd. Maar dat vooral kennen we. Maar wat ik niet koos en wat ik onderzoek nog heb gedaan, is dat eigenlijk de ganse blooscultuur van Limburg, de bloosmuziek, ook heel begos is. Of zeg maar dat de oudste aanwijzingen daarvoor ook uit Tour stammen. Ja, 1717, dan zien we hier een Tour dat een abdis overlijdt. En dat er een muzikale heilige mis wordt opgevoerd. Een oetvaart. Een oetvaart of een mis gedaan. En in feite zijn daar muzikanten bij betrokken. Waarvan ze zeggen, ja, toen had Tour toch maar een klein muzikaal gezelschap. En er zijn dus mensen uit Remun en Sittard erbij gevraagd om eigenlijk dat muzikale geheel te verzorgen. Hebben we nog een gezicht van een van die dames van Tour die zo belangrijk was? We hebben in de Abdijkerk een heel prachtig schilderij hangen
van die abdis, zeg maar, Juliane van Manderse Blankenheim. Nou, dan kunnen we die mevrouw gewoon in de ogen aan gaan kijken, de mevrouw. Even de ogen aan. En we hebben de blooscultuur te danken. Oké. Ja, de kerk. Poort zijn op. Ja. Dit is de abdijkerk die overgebleven is nadat de Fransen, zeg maar, het paleis hadden afgebroken. Want dat zit hier aan vast. Ja, het zit hier aan vast. De echte abdij afgebroken hebben. Is alleen deze abdijkerk behouden gebleven. Hier is ook die dame in 1717 de uitvaart. Hier was die uitvaartmis ook geweest met de muziek. Hier hebben die muzikanten geblazen. Hier hebben die muzikanten muziek gemaakt in ieder geval vanwege die uitvaart. Hier zijn we in de kapittelkamer. Hier zoeten de stiftdames. Hier zitten de stiftdames te vergaderen. Oh, dat is die Anna uit die in 1717... 17 overleden is, ja. Dus eigenlijk is het aan de doet van die Anna te danken in 1717. Uitvaartplechtigheid, muzikanten uit Remund en zit dat erbij gehold. Muzikaal goed. Dat is eigenlijk de bakermat van de blooscultuur in wat we nu Limburg noemen. Ja, we kunnen even zeggen dat die sporen aanwezig horen al in die 18e eeuw van muziek maken. En in 1812 eigenlijk een voortzetting is op die grondvesten die er logen. Ja. En dat niet zo is geweest dat het met de Fransen is metgebracht, de muziek. Het was Stoffeur al. Het was Stoffeur al. Tours was toen al hoofdstad, muzikale hoofdstad van het gebied wat nu Limburg is. Ja, dat vrij vertaald moet worden. Ja, nu is het gezag, dus nu is het zo. Muziek loopt als een rode draad door de geschiedenis van Limburg. Denk alleen al aan de troubadours die alle clichés en de manier van leven op muziek zoeten. En de muziek is inmiddels immaterieel erfgoed. We zijn hier in het regioarchief Sittard-Geleen. De plek waar alles wordt bewaard wat te bewaren valt voor de hele regio. Wat hier ligt zijn bestuursarchieven van de gemeentes, maar ook van verenigingen, maar ook van personen, bekende personen, zangers, sportlui, noem maar op allemaal. Er is wel eens gezegd, Hendrik van Veldeke, dat de eerste troubadour van Limburg is. Ja, tenminste, het Limburgs gebied, die maakte liedjes, teksten in het dialect van de tijd uit deze regio. En die schreef over de dingen die hem bezigheden, die hem inspireerden. In Limburg zijn de troubadours, vooral in de jaren 50, heel erg in zwang gekomen en belangrijk geworden. Omdat in de tijd begon je de mine in Limburg fors te draaien. En de Limburgers waren bang dat de Limburgse identiteit verloren ging. Door al die vrijmen die hier komen. De eerste vrijmen die hier komen, het worden Hollanders. Die komen op de mine werken. Daarna komen ze van alle kanten in Europa, Noord-Afrika. En de Limburgers worden bang, ons Limburgse identiteit gaat verloren. Wat kan ze dan beter doen om te zingen over wie schon ons Limburg is? Een van die Limburgse troubadours in de jaren 50 was Jo Eres. Geboren in Sittard, 1928. En eigenlijk niet het plan hadden om echt troubadour te worden. Maar wel eens op feestavonden zong, op vastelavondsavonden zong. Met liedjes, een paar dialectliedjes of gewoon bekende liedjes in het Duits. En op een gegeven moment wordt er gevraagd of er niet eens wou zingen op een zitting. Vastelavondsliedjes. Daarna wordt er gevraagd door de burgemeester van Sittard. Daar houdt jubileum, die wordt 25 jaar burgemeester. Jo, zou zo gaat willen doen voor de lui van Sittard. En zo bracht hij op de feestdag de allereerste keer zijn liedje Sittard alleen. Wat dus eigenlijk een cadeau is van burgemeester Koenders aan de bevolking van Sittard. Jo wordt bekend. Hij ging door gans Limburg optreden. Ja, dan kunnen ze natuurlijk niet in Venlo komen met Sittard alleen. Dus wordt het liedje Limburg alleen. En zo maakte hij liedjes over een leven, een schouwe leven in Limburg. Es min oud Limburg, Limburg alleen, doch heet niks boven, zo is de maar Hij werkte namelijk bij zijn pap, dat was meubelmaker. Want Jo had helemaal niet het idee om zanger te worden. Tenminste, sowieso niet professioneel. En Jo ging dan naar Klantje waarschijnlijk. En ging er motor opnemen voor meubels te maken. En tussen die tekeningen in, tussen op een gegeven moment flarden van teksten komen. En flarden van teksten. En als ze dan eens bekijken, denken ze van, hé, dat is een zinnetje, hoe dat en dat leedje. Ja, en zit dat over een stadszwerver, Sefke Mols, wie is hier bekend. Door de ene wordt er weggeduwd, want we worden een outcast. Door de andere wordt er juist verzorgd. Hans Sittard zegt, we hebben voor Sefke gezorgd.
En Joost hoogt er werkelijk angst in. Namelijk een nostalgisch gebeuren van een man de vrede de weltrek. En hij schreef er een liedje, oud Mols, oud Gries en versleten, is een van zijn stadsprofeten. Met zijn medailles op de boek, griezenbaard en piepken in de mond, lup hij de ganse dag in zittersrondje. Een soort hang naar de nostalgie, het vrije leven. En misschien gaat het wel over hemzelf. Geschiedenis bestaat uit verhalen. En de beste verhalen zijn verzameld in gebouwen zoals dit. Het Limburgs Museum in Venlo. Waar ze van alles kunt vinden over wie ze is en wie ze zo is geworden. Ja, ik mag niet te veel bewegen, hè, want ik ben momenteel een museumstuk. Ik stond op de tentoonstelling Feest in het Limburgs Museum. Van de andere kant, bij zo'n tentoonstelling moest je juist bewegen, want het draait een feest. En de stukken die hier stonden eigenlijk voor verhalen die erachter liggen. Dat materiële erfgoed van de museumstukken staat voor het immateriële erfgoed daarachter. De feesten die we vieren. En dat gaat wie van schuttersfeesten, wie's Ramadan, wie's bedevaarten en natuurlijk prominent aanwezig het feest dat Limburg kenmerk, de vastelovend. En dan heb je materieel erfgoed, platen. Maar het gaat eigenlijk om de liedjes die erop staan. En die we duk immaterieel erfgoed al generaties lang zingen. Die ons opa's en oma's ons geleerd hebben en ons vaders ons dan weer doorgegeven hebben. En moeders. En nou ja, dat doen ze omdat het een groepsband smeet. Duk hebben die feesten een andere oorsprong, maar wat ze tradities en feesten nu nog aan ons geven is dat we ons verbonden voelen met andere mensen die datzelfde feest vieren. Ook voor boetestonders vormt dat een groep. Wij zien iets wat die anderen niet zien. En willen ze dat ook leren, dan moeten ze eerst de liedjes leren. Soms komen die tradities onder druk te staan. Dan worden ze beschermd door de politiek. Of dan hebben we discussies. Heeft de Limburgse taal nog toekomst? Is het Oktoberfest ook Limburgs? Huren beats wat bij het LVK? En kind Prins Carnaval eigenlijk wel een vrouw zien? Nou ja, over dat soort dingen kind ze doordenken. Maar het gaat vooral om het vieren van de feesten. Die ze Jezus in het Limburgs Museum. En als ze viert, dan kent ze vanuit die hert meezingen. Vastelovend, vastelovend. Jingelen, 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 boem. Druk naar IJsden, waar behalve een processie gewandeld, ook gedanst wordt. De Cramignon, sinds 2021 officieel beschermd immaterieel erfgoed. Dat was een goede fles wien die we net gedronken hebben. Ja, dat heeft goed gesmaakt. Ja, dat heeft goed gesmaakt. Die mensen hebben ook net allemaal pauze gehad. Dus mensen komen aanrennen voor het tweede deel. Ja, nou, de mensen waren net van een siesta, hebben ze net uitgerust en ze zijn nu al 40 van Noorden. Ja. Ik ben van Meer, hè? Ik ben van Meer, 5-6 kilometer naar boven. Ja. En daar heb je dit ook? Ongeveer zo gaat dezelfde bandbreedte. We hebben ook de Cramignon, we hebben ook een kamersheet, we hebben een pool houden. En dit dans, hè? Want dit dans is nu immaterieel, cultureel erfgoed beschermd, staat op een lease. Ja, die is op een lease ingeschreven. Dat is de Cramignon. En die wordt hier in Eesden en in Meer en Segieteren, maar ook aan de andere kant van de Maas in het Wolenland wordt die gedanst. En het is ook goed leuk opgekomen. Het is een rijdans. En alles pakt zich hand aan hand vast en slingert door de deur. Over de Noosman niet van Kok. La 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 la. Over de Noosman niet. Dat is een slungsgeschikt met mosterd op. Hier in Eesden heet dat de Noos. En dat is een bekende Cramignon-dans. En dat nu beschermd is, dan komt de blauwe helemaal niet hier. Dan komen de blauwe, ja. Dat nu beschermd is, wat wil dat zeggen? Wat heeft er eraan dat iets... De fly is ook zo'n beschermd ding. Ja. Ja, maar blijft het dan beter bewaren? Of wat hebben we? Uiteindelijk wel. Het is eigenlijk alleen maar statusverhogend. Joep, is dit nu water en vuur? Ja, olie en de zien, dat was zo zeggen. Dat is... Ze kijken elkaar ook niet aan, hè, zussen? Weet je wat voor, hè? Als ze nou verleefvuurs op een met zo'n roetbekje aan kinderen, dan moeten ze dan verhoezen. Ja, dat is toch wel een probleempje? Ja, wat ja, dat zeer serieus? Ja, nee, tegenwoordig kinderen wel. Maar vroeger was dat wel meer, want dat was echt niet met een van de goeie of anders doen. Maar dus is tegenwoordig kinderen wel, dan is het alleen nog steeds een beetje gevoelig of eigenlijk totaal geen probleem? Ja, dat is toch altijd wel de roei, de blauw, maar nee. We zien toch allemaal op hetzelfde durf, dus toch met elkaar een beetje doen.
met zijn broertjes ook op, hè? Ja, inderdaad. Dat mag nu, hè. Dus na de mis mogen ze, na de communie, mogen ze zich ontnuchteren, wie dat heet. En dan kunnen ze gesterkt wel weer over naar de noord. Ja, meneer Pastoor, volle natie, komen de kerk goed, beelden weer meegedragen. Het sacrament is natuurlijk ook religieus. Ja. Maar is deze gebeurtenis ook nog religieus in de herten van de mens? Meer als ze misschien zo denken. Lu hebben hier eerbied voor. En dat is eigenlijk eerbied voor de eerbied. En de eerbied voor wat we immer hebben gehad, daar wordt niet met gespot. Ze proberen het zo goed mogelijk te doen. En het is eigenlijk voor de eerbied wat de Lu immer hebben gehad voor deze gebeurtenis. Het is wat niet alledaags is, niet triviaal. Meer is gewoon folklore. Maar is de functie niet inmiddels meer dat het de gemeenschap bent en dat het die ijsdeneren tot ijsdeneren maakt? Dat gebeurt met de carnaval ook. Daar hebben ze het sacrament niet voor nodig. Dit heet een meerwaarde boven de gemeenschapsfunctie. Dat is dat Lu gaat doen hoe ze stil van was. Wat niet alleen maar lol is. De gedeelde ervaring van een soort pieteitsvolle aandacht en respect, dat wordt zo noemen. Niet meer aanbidding, maar wel respect. Dat leeft nog echt. Dus zonder het religieus-kerkelijk gebeuren zou dit niet van worden over 3 jaar weg. Ja. Joep, super dank. Bedankt, dig ook Frans. En een goede bronk nog. Ja, is dat een goede bronk nog? Ja, een goede bronk, ja, absoluut. En daar ook amuseerde je in de Hooglanden. Het komt goed. Oké, dat staat. Hoi. Eerbied voor wat we altijd gedaan hebben. Het is prachtig, maar het betekent niet dat wat we altijd gedaan hebben altijd zal blijven bestaan. De wereld verandert, tradities veranderen, maar de bluesmuziek heeft toekomst. Zeker in de oude gemeente Boor. Kijk maar. We zijn begonnen uit alle harmonieën van de oude gemeente Boor. En dat is niet alleen een harmonie, dat is ook chatterie, dat zijn fanfares, muziekgezelschappen. Het was eigenlijk een grapje en nu staan we hier. We zijn nu denk ik 3 maanden bezig aan deze show. En ja, het is nog in een kleine maand tot de uitvoering. We zijn op het idee gekomen om de jeugdroman te starten, omdat we zijn natuurlijk allemaal muzikanten. En we zouden op het ZLF, het Zuid-Limburg Schuttersfeest, gaat te horen, zal ik maar zeggen, over van... Ja, het zou toch eigenlijk wel heel chic zijn als ze met een eigen groep jeugd en dan allemaal muzikanten de taptoekens lopen in de oude gemeente Boor. Ja, eigenlijk van het eind kwam het anger in de mail uitgezet met dit is ons idee. En dat het toevallig iemand op de krant had dat opgepikt toen en daardoor kwamen nog meer aanmeldingen. En op een gegeven moment heb je van een groep van 45 man en dan denken ze, oh Muk, wie kent dit nu? Opa zo bij de harmonie en oma zo bij de harmonie en pap zo bij de harmonie. Eigenlijk iedereen van de familie zo bij de harmonie. En ja, zo kreeg ze dat wel met. De jeugdroman en de harmonie zijn echt eigenlijk een beetje mijn leven. Ik maak mijn hele leven al muziek en ik vind dat echt het allerleukste om te doen. Dus ik hoop dat dat heel lang mag blijven bestaan. Ook omdat het hoort bij de Limburgse cultuur met de harmonieën en muziekverenigingen. En ik hoop dat de Limburgse cultuur in stand gehouden mag worden. Ik zie de toekomst van de harmonie niet altijd meer als een harmonie wie het is geweest. Ik zie het ook vooral als een stukje wat bij het dorp hoort, natuurlijk. Zo zijn we over. Maar ik denk ook de passie voor muziek uitdragen. En dat is niet maar door traditioneel naar een concours te gaan of iets heel zwaars te spelen, maar ook door lichte muziek te spelen of een popconcert te gaan geven of met andere harmonie inderdaad een concert te doen. Het typisch Limburgse aan de jeugdroman, denk ik, dat is de verbroedering. Het maakt niks uit tussen ze vandaan komen, ze wessen best of wat ze thuis. We hebben één grote passie en dat is muziek maken. En die laten we met z'n allen niet uitsterven in Limburg, want dat zit ons te nauw in ons hart. Het is altijd link hè, om een serie te beginnen met een vraag, want dan ga je ze ervan uit. Dus aan het einde van de serie die vraag kunnen beantwoorden. En ja, wat is het nu om Limburger te zien? Wat maakt immers Limburger? Ik heb het definitieve antwoord nog niet gevonden. Maar misschien is dat het antwoord. Dat Limburgerschap bestaat uit al die dingen die we zien tegengekomen. Van simultaan kerken, wies dinosauriërs en bluesmuziek in tour. En de mengelmoes, die vormt zich. En dan kunnen ze uit Schotland komen, of uit Pruisen, of van de andere kant van de wereld. Als ze eenmaal heet is, dan krijgen ze er iets mee. Met die dingen die we gezien hebben en met dit plaatsje tour. Dus misschien is dat het voorlopige antwoord, want dit verhaal is natuurlijk nog niet klaar. Wat is het om Limburger te zien? Nou ja, dat beste als ze heet is. En ik ben hey. Dus ik ben een Limburger. Adio, wa.